Vandaag hebben we hier een groot aantal ondernemers gesproken over duurzaamheid. Er is een boek gepresenteerd, ben er morgen nog. Wat zijn de lessen voor jou over duurzaamheid? Er zijn twee lessen die we ook in het boek hebben beschreven en die je ook in de cases uit het boek kan terugvinden. Eén les gaat erover dat duurzaamheid alleen is niet voldoende om te slagen in de markt. Je hebt dus ook andere eigenschappen van je product of van je dienst nodig die dat versterken. Een grote voorbeeld is altijd de benzine van Shell geweest, Pura, Shell Pura. Dat is geflopt toen, dat verkocht niemand, want waarom zou ik een milieuschone benzine kopen terwijl het meer kost? Toen hebben ze gezegd, we maken er V-Power van en ging het erom dat je motor het veel beter deed en dat je snelheid en je kracht van je motor veel beter was. Toen liep het als een trein. Dus duurzaamheid alleen was niet voldoende. De andere wijze, de grote les uit ons boek hier en de cases van de bedrijven, is dat je juist bij duurzaamheid ook goed moet kunnen samenwerken. Dat is tegenwoordig een beetje een open deur, want je moet met alles samenwerken. Maar juist duurzaamheid heb je de hele keten nodig. Het voorbeeld is dan de certificering van papier. Dat FSC-label, dat kan je alleen als papierproducent of alleen als bomenplantage, kan je dat niet. Je moet dus alle stapjes in de keten, dus van boom tot aan papier bij jou in de printer, moet gecertificeerd zijn. En moet je dus kunnen samenwerken met alle leveranciers in alle stappen van die keten. Dus samenwerken, dat moet je echt wel kunnen, anders wordt het met duurzaamheid toch wat minder. Ja. Hoe duurzaam is het boek Ben er morgen nog? Nou, wij hebben daar natuurlijk extreem goed op gelet, want het is op de website gewoon te bekijken. Dus je kunt het downloaden als een pdf en lezen van je scherm. Je kunt het dus overal tegen nul milieubelasting kun je het dus gewoon lezen.